De ad revenue op YouTube wordt steeds minder. Ik heb geen brood meer op de plank. Dus daarom moet ik een alternatief gaan zoeken. En ik dacht, laat ik alvast gaan oefenen met Drug Dealer Simulator. Maar even voor de duidelijkheid, dit is een grapje. Doe geen drugs en deal ook geen drugs. Smash even op die like als je dat niet doet. En ik denk dat wel iedereen een like gaat smashen, toch? We gaan vandaag suiker met ons neus eten. Here we go. In deze game deal je dus. En ik heb nog helemaal niks gedaan in deze game. Misschien doe ik even deze zonnebril af. Het is echt super irritant. Of ik laat het gewoon... Wow. Wow, ik zie mijn oogballen zo super groot. Ik zie echt gewoon twee googly eyes. Ik heb echt maar... 2 minuten video gekeken en ik zag dat je wietplanten kan hebben. Ik zag dat je met pasjes zo cocaïne in pakjes kan doen. Dus ik dacht, deze game is een must-have. Woe! Zo! Jij kan maar gooien. Ja, en you too. Oh my god, dit doet me echt denken aan House Flipper. Oh kijk, we hebben hier een workstation. Currently unavailable. Hier kunnen we dus onze cocaïne klaar gaan maken. Wat een uitzicht. Alleen maar rook, politie, vuur. Oh, oh, sorry. Ik heb een telefoontje. Hey. Yo, hope you're up. I would let you sleep yesterday off, but Kubert. I have some troublesome motherfucker to attend to. Wow. Oké, kijk, dit is ons poppetje. Ik heb, ook een hoodie. Character. Oh, we hebben skills. Organizers. Oké, we hebben hier dus een backpack apartment kiezen. Kijk, die zijn wel handig. Laten we die maar in de backpocket doen. Yes. Check your current task by hitting tab and switching to organizer. Go meet him. He'll prep you up for the job. Oh, go and meet Eddie at the local square. Oké, lichten uit. We gaan. Ja, ik heb mijn key. Ja. Doeg, doei apartment. Dit ziet er een beetje ghetto uit. Ja, vandaar dat we ook drugs dealen. Enjoy the Kurwa view. Oh my god, oh, dit ziet er echt niet goed uit. Dit is heel creepy. Oh, hier zit ook een backdoor. Wow, oké, overlast. Oh kijk, daar gaat de trein. Oké, ik weet niet waar we moeten zijn. Hebben we een map? Oké, we moeten dus Eddie gaan meeten in East Old Town. We kunnen ook rennen. Kunnen we op auto staan? Nou, nee, dat niet. Oh, ik hoor al gek in mijn zak. Ik vind het best wel vet. Oh kijk, er zit daar een kerncentrale. Ik vind het echt een vette sfeer. Now the smell of tide in the morning. Wow, kijk dit. The police, Burns, let us out. Ze zitten dus een soort van opgesloten. Yo, Eddie. Yo, man. Kijk, eigenlijk als drugsdealer moet je zelf geen drugs nemen. Maar sure, here you go. Oh, kijk, dan gaan we verkopen. Oké, dus hij is ons contact. From now on, I'm your daddy, your boss, your f***ing wife, all in one person. Wat zijn die schoten? Doei, Eddie. Eddie doet echt helemaal niks. Zo, wat verandert die zijn stift ineens. Are hidden drop points, where you will retrieve smaller packages. Merchandise. Ga nu naar de merchandise in mijn webshop. Wiet, crack, speed. Merchandise from the dead drop. Oh, waar is dat? First package. Oh, die is hier. Kunnen we... Oh man, is dit het? Oh, dit is het zeker. Oh, hier. Het is een markering. Lekker bezig. We hebben wiet, doe in het linkerzakje. En speed. Oké, daar hebben we 5 gram van. Hé, mevrouw heeft niks gezien. Ik schroef echt niet een vent open en haal er zo wat zakjes uit. Ja, kijk, we krijgen nu al berichten van mensen die dingen willen kopen. Kijk, dat is hoe het gaat. De sales gaan omhoog. Mijn merchandise wordt verkocht. Hallo, gaan we even naar de dark web. Oké. This is Shady Khan. Wow. Oh. Ik kan kiezen voor wat ik het verkoop. Eddie is dit. Oh, hier zijn de mensen. Hey there. Still got grass in stock. 3. Hebben we 3 gram? We hebben 2 zakjes van 3 gram. Got it. We'll get back to you. Dan hebben we hier Seba. 5 gram speed. Dat hebben we. Ja, is goed. Oké, hey, we hebben alles precies. Lekker bezig. We hebben de order. Shady Khan, lekker bezig. Ik wil echt workstation gebruiken. Dan kunnen we dingen gaan mixen. Nu moeten we alles deliveren. Meneer, I'm ahead of you. Hou je mond. Yo, oké, hier is Carl. Yo, dude. Finally got the stuff. Yeah, here it is. Ja. Oh, wacht. Ik moet nu wel 1 stack. Drag single. Yes, hier. Oh, die 2 mensen zitten naast elkaar. Lekker handig. Doe eens even een babbeltje. Oké, dus politie, die worden suspicious met een grotere backpack en je rent minder snel. Finally got the stuff. Yeah, here it is. Deze wilde speed. Hier, veel plezier. Ik zou hier ook niet echt op de straat gaan staan, maar oké, kan hier jij fiets lekker bezig. We zijn rich, level 2, 126, 5 skill points.
pockets wil ik. Oh, en ik wou ook salesman. Maar pockets hebben we geüpgraded pockets. Ik doe echt even die bril af. Het is best wel annoying namelijk. Oh, ik heb de tip niet gelezen. Wauw, wat hebben we nu? We hebben weer nieuwe berichten. Order more dope from Eddie. Oh, we moeten dope kopen. Make a new order. Ja, maar ik weet niet wat we willen. We kunnen wel 10 gram speed en 10 gram wheat. We hebben in totaal 120. Daar houden we nog maar 10 euro over. Ik vind het goed. Hij reageert niet. Oh ja, ik moet hem ook cash deliveren natuurlijk. In 30 minutes. Mark is red. Oké, here we go. Even kijken. Waar is de gas station? Daar is de gas station. Woep. Rennen. Totaal niet suspicious. Hallo. Oh jemig. Zit er gewoon hier met zijn blote voeten. We kunnen hier backpacks kopen. Oh kijk, dit is wel sick. Maar wat moeten we halen? We doen er twee. Twee graffiti cans. Dat kost 40 euro. Ja, we hebben gewoon gravity dingen. Oké, was dat het of moet ik iets anders? Yo, Eddie. Ik kom eraan. Oké, de package halen we zo ook wel. Even, Eddie? Ja, oh, dit is Eddie. Wat staat hier lullig? Here it is. Hey, get out of here. Thanks, Eddie. You're the best. De package zit hier op de hoek. Oh, op het basketbalveld. Hoe komen we in het basketbalveld? Is het hier? Oh, het is zeker hier. Waarschijnlijk in een van deze prullenbakken. Is het dit? Nee. Oeh. Oh. Waar zit de package? Oh ja, hier. Er staat een marking op. Stop met... Hoezo is de package nu al weg? Oh, het is deze. Oeh, ik dacht dat iemand hem gestolen had. Oh, kijk, we hebben nu 3 pocket dingetjes. Ik dacht dat iemand hem gestolen had, joh. Ik kreeg een hartverzakking. Unlock East Old Town and Old Marketplace. Get to the workstations and learn preparing merchandise. Yo, Eddie. The authorities got pissed by that tire fire situation. And they're sending more police on the streets. Hier, unlock. Oh, dan moet je een dealer level en respect. Average client satisfaction, not great, not terrible. Delivery time is hoog. Hier zie je respect in alles. East Old Town is nog niet zo goede respect. Yo, alright, package is waiting for you. Yes, oké, Karel. Weet je wat ik antwoord dat zo? Ik wil... Oh, ik moet een spray symbool. Oh, dat is territory marking. Dan laten we ons territorium zien. Laten we maar dit doen. Hier, workstation. Ik heb er zin in. So, you're in workstation mode now. Oh, kijk, ik kan mijn drugs nu plaatsen. Equipment, mixing tray. Oh, die zetten we wel hier neer. En hebben we potten. Ja, me neither. Zo. En dan moet ik lab mode en dan add substance. Hier, het wiet doen we in dit potje. En hier kunnen we dan kleinere zakjes vandaan pakken. Marijuana doen we een groen label. Hier moeten we 2 dingen van 2 gram. Package product. 2 zakjes van 2 gram. Dan doen we... Stop, oké, ik ben bezig met drugsdealing. En dan moeten we hier 1 package ook van 2 gram. Yes, oké, die hebben we dan. Dan hebben we nu alles klaar voor de inventory. Dan zetten we... Zeggen van, yo man, hier komt het. Je ziet al dat ik in het echt heb geoefend. Dat was een grapje. Buy spray paint. Oh, dat heb ik al. Place 4 wall markings at East Old Town. Ja, en de marketplace moet ik unlocken. Maar dan heb ik meer street cred. Hé, hey, je staat gewoon voor mijn deur. Dat is best wel relaxed eigenlijk. Got the dope. Ik heb zeker de dope. Hier. Yeah. Oh, jij bent de guy met wiet. Oeh, er is nu ook politie. Oké, we moeten nu ook echt gaan oppassen. We moeten snel van alles afkomen. Jij wil marijuana? Oké, dit zit in mijn backpack. Laat ik dat maar in mijn zakje, in mijn kontzak doen. Oh, maar kijk, nu moeten wij gaan oppassen voor politie. Bro, waar ben je? Kies even een wat betere locatie uit. Waar sta je? Bro, het duurde een eeuwigheid. Oh, je bent dezelfde guy, yeah, here it is. Hey, dit is op zich best wel leuk. Het gaat ook eenmaal verder. Op een gegeven moment kan je echt plantages maken. Hier, let's go. Ik ga dan ook even dingen sprayen in East West Old Town. Hier, over hem heen. Je kan hem over een andere graffiti. Krijg dan extra punten. Gaining respect is hoezo kan dit niet? Keeping it is another. Oké, daar dan moeten we nog eentje. Find a potential client. Meneer, u ziet er niet uit alsof u drugs neemt, maar hier. I got free present for you. Hij doet ook gewoon niks. Hij accepteert het. Wat een baas. Nou, wat een oen. Dope ninja. Ik wil ook salesman. Het gaat natuurlijk om de kosten. Awaiting package delivery from the old market. Oh, daar kan je dan denk ik dus niet dealen. Ja, dat is het denk ik. Dan heb je too low respect. Hey! Ze searchen me niet eens, maar je mag me... Hey, you, stand still, please. Ja, gravity mag je toch wel? Wat?
ben ik gepakt. If you consider suspicious. Ja, maar dat zie je er altijd uit. Maar oké. Try to stay nice and calm around the police patrols. And don't run from them. That's if you don't have a kilo of coke in your pants. Them run like hell. Precies dat. Wat probeer je mij te zoeken? Get on. Oké, ik sta op het pakketje. Wow, ik schrok me dood. Kan je even weggaan? 10 gram marijuana. Thanks, we moeten wel langs die police patrol. Oh, dat is politie. Hoe we langs die police patrol gaan komen, weet ik niet. We moeten super nice doen. Ik ben aan het partyen terwijl de politie is. Oké, we zijn safe. Woep, en dan staat er nu politie voor mijn deur, weet je wel. Nope. Let's go! We're safe! Woo! Oké, de eerste keer dat we echt moesten oppassen. Oké, maar ik heb iets meer respect nodig, dus dat betekent meer graffiti. We hebben een nieuwe klant! Woep, woep, woep! 2 gram. Kijk, ik weet niet wat dat is. Wat is vet? Weet je wat? Ik neem gewoon beide mee. Ik moet jou ook even dukaten geven, dus laten we dat ook maar even gaan doen. Package product, laten we 2 grammetjes nemen. Zo, hier 2 gram. Hopelijk vinden jullie dit leuk, want het is best vermakelijk eigenlijk. Hebben we nog nieuwe berichten? Stop, stop, alsjeblieft, stop. Het is echt te veel, ik kan het niet meer handelen. Kijk dit, jongen. 7 dingen en we moeten ook nog cash naar Eddie. Oké, nu moeten we echt even oppassen met politiepatrouilles. Dit wordt de laatste ding wat we doen. Got the stuff, yup. Oké, vet is 100% dit. Oké, kijk, dit is alweer een beetje risky aan het worden. Ik moet hier naar de overkant rennen. Hier... Trouwens, als ik al mijn wiet in mijn backpack doe, kan ik altijd nog zo doen. Hé, niet nakken, meneer. Dan kan ik het altijd nog ergens overheen gooien als ik word gepakt. Jij wil dit. Laatste is daar. Dan zijn we ook meteen bij Eddie. Wat relaxed. Oké, laten we hier ook even nog even een graffiti spuiten. Volgens mij, we kunnen nog 3 keer graffiti spuiten en hebben we vast wel max respect. Yo, oké, dan zijn we nog niet van al het wiet af. Ja, jij wil dit. Yes. Oké, we kunnen nog 1 keer spuiten zelfs. Nou, dan doen we dit zo. Dan moeten we Eddie nog even brengen. Kunnen we misschien de old marketplace. En hebben we denk ik wel alles gedaan. Zo, lekker bezig. Yo, Eddie, where are you at? Oh, is dit je appartement of niet? Nou, oh nee, ik wou net zeggen, ja, nu kunnen we veilig lopen. Maar nee, we hebben nog steeds gewoon spul. We hebben nog steeds merchandise op ons. Zo. Backpack in de hoek. Kijkers, smash even op die like-knop als jullie er meer van willen zien. Dit wordt de serie waarmee ik bekend geworden. Moet je nagaan als dit je doorbraak, serieus?